Dus dat was het dan, of wat? Of heb jij je regels? Mijn regels. Gast, wat is dat nu weer voor zever? Ik snap het niet. Ik heb niks fout gedaan, hè. Luistert jij wel als ik iets zeg? Jij weet niet hoe hard ik mijn best doe voor u. Je pusht me. En dat is niet hetzelfde. Ik heb het uitgemaakt die avond. En toen is hij verongelukt, Kato. Door de drugs, niet door u. Die drugs, ik wist dat niet. Kato, ik moet u eigenlijk iets vertellen. Ik weet van wie Maarten die drugs heeft gekregen. Alleen er zijn geen bewijzen van, maar ik weet het. Van wie? Davy. Waar zit jij mee bezig? Het klinkt precies wel heel goed tussen u en Kato. Gortig manneke. Hallo. Hoi. Slecht geweten. Hoe is het met Kato? Ça va, denk ik. Waarom? Heb je die foto van Davy en Adila gezien? Ja. Ik heb live gezien. De klootzak. Daar is dat hij er altijd mee wegkomt, hè. The fuck? Karma is a lie. Allee, zie nu. Oh, zeg, Emma girl. Waarom nodigde die nog uit? Ja, wij zijn wel vriendinnen, hè. Je waart misschien vriendinnen, hè. Trouwens, ik kan ook niet komen. Maar allee! Ja, repetitie voor ballet. Ja. Ja, ja, en niet omdat ik uw vriendin niet ben. En wat krijg je dan in de plaats? Stel dat ik een prijs win, dan vernoem ik u mijn speech als beste vriendin. Allee dan. Adina. Oh, die kan ook al niet. Heb je die foto van haar gezien met Davy? Ja. Ik was er niet goed van. Heeft ze tegen u er iets over gezegd? Ze zei dat het wel ging. Ja. Amai. Oh, dat is een harde. Morgen. Is het waar? Kato. Had Maarten die drugs van u? Had hij ze van u? Ja.
Die worden van mij. Nee, maar ik heb hem nooit. Ik wist niet dat hij zoveel had genomen. Eigenlijk, hè? Zou de Cato moeten neuken voor Vincent zijn neus? Zeg, heb je ondertussen al gebankt? Oh, nee, hoe kan dat nu? Jij weet niet hoe de Cato is. Die is daar nog niet aan toe. Dan moet jij er vanavond voor zorgen. Mission Cato. Zijn jullie moed aan het indrinken? Hé, hey, oh. Dat is geen suiker, hè? Allee, stomme kloot. Maar misschien Cato. Dat heb jij zelf gezegd. Echt, ik heb hem nooit gepusht van zoveel te slikken. Echt, als ik had geweten... Maar het was met een maat. Heb je met Davy kunnen spreken? En? Gaf hij het toe? Nee? Het is allemaal zo simpel, nee. Gaat je die eikel nu ook nog verdedigen? We kunnen over iets anders praten. Iemand binnen. Dat maakt mij niet uit. Mij wel. Sorry als ik niet cool genoeg voor je ben, hè. Cato. Maarten. Doe normaal. Zie wie het zegt. Wat? Je gedraagt je al heel de week als een fucking eikel. Serieus? Ja, maar dat is niet met dat lachen, hè, man. Cato, stop gewoon even. Met zo'n bitchy te doen. Nou, fuck you! Waarom heb ik dit verdiend? Je verdient het inderdaad niet. Het is uit! Wat? Fuck. En hij wou dan al verder gaan in die relatie, maar... Ik kon dat echt niet. Echt. Ik kon hem ook zo niet schelen wat dat ik wou. Of hoe ik mij voelde. En dan bleef hij mij ook de hele tijd pushen. Echt.
Maar ja, hij liet zich ook wel opfokken door Davy, hè? Nee. Nee, die had daar echt niks mee te maken. Allee, kom aan, Kato, serieus. Toen is ook zijn beste vriend kwijt, hè? Zien ze hier nu zitten? Wij toch ook niet gaan beginnen ruzie maken, hè? Oeh. Nee, je hebt gelijk. Sorry. Sorry. Gaat je mee naar Emma vanavond? Nee. Oh, leuk Kato. Alsjeblieft. Oké, dan. Omdat je het zo lief vraagt. Ja. Ik moet wel echt tornen. Doei. Tot straks, hè. Tot straks. Maar geloof me nu gewoon, uw baas gaat ooit nog een robot zijn. Als mijn baas een robot is, dan laat ik het. Maar jij hebt dat niet toe te laten? Jij hebt dat niet wel, te zeggen? Ja, wel toe te laten. Wow. Dat gaat gewoon gebeuren. Nee, ik zeg ook niet dat dat niet gaat gebeuren. Dat wil ik ook niet bedoelen, hè. Maar ik zou opletten. Dus, hè, gebeurt dat met veel zaken zo. Maar tuurlijk. Dat wel, ik moet maar... Hey, maar dat gaat altijd zo. Ik ben niet zo boven. Ja, maar die GSM is anders dan die baas. Maar dat heb je weer, kijk. Ja, maar... Zeggen, dat gaat gewoon zo zijn. Ja, nee, maar wat ik wil zeggen is, het is niet dat ik zeg dat het niet gaat gebeuren, maar ik denk dat we gewoon allemaal dood gaan zijn als robots de wereld zouden overnemen. Nee, dat gaat echt creepy snel. In Japan zijn er al robots die dat slimmer zijn dan hamsters. Oh, wauw. Hamsters. Maar ja. Die zijn toch niet slim? Die zijn keischappig. Ja. Bon. Ik ga stil naar huis gaan. De voet. Ik geef wel een lift. Nee, sorry, dat hoeft niet. Ik geef wel een lift. Oké. Bye jongens. Bye. Bye. Dag. Dag. Nu links. Ja, wacht hè. Ja. Die zal gaan al hè. Nee, maar dat is oké. Okay. Ja, maar kleur niet. Nee, maar... Nee, wacht even. Oh, sorry. Kom maar, help mij dan liever. Ja, maar zo leert je het nooit. Is er iets? Nee. Thanks, baby. Kom, skis aan doen. Davy heeft Kato nu echt helemaal ingepalmd. Wat een vies manneke. We moeten hem tegenhouden. Ja, maar ik wil ook geen snitch zijn. Maar daar moet je toch niks van aantrekken. Hey. Goedemorgen. Ja, sorry, ze maar wat ook ik nu weer verkeerd. Niks. Hey, dat komt wel in orde. Gisteravond was toch echt episch. Ja, je hebt je echt wel geamuseerd, hè? Ik had ook zien dansen, jong. Damn. Ze komt wel beter dan jij, hè? Tja, ik kan niet in alles de beste zijn, hè? Nee. Hoe lopen, breien, flirten. Ja. Was ik aan het flirten? Ah, jij zegt van niet. Helemaal niet. Is er nog te vroeg voor? Dat is waar. Maar ik doe toch niks? Maar is er geen probleem, hè? Zit je helemaal bekend, hè? Niks dat niet waar is. Heb je niets beters te doen? Oh, joh, laat me gewoon. Zie je licht meisje toch? Laat me! Bitch!
Zeg wat? Kato heeft mij gedumpt. Shit, man. Dat is balen. En totaal is het niks, hè. Hé. Hey. Voor elke vrouw die je hart breekt, zitten er minstens 10 hier in de chalet. Nikki. Geil. Gewillig. En exotisch. Dat boeit mij niet echt. Hé. Hey. Jij niet al genoeg gehad? Kan dat aan. Toch ook nergens voor nodig, hè? Sinds wanneer zijn jij zo fan van baby? Dat zeg ik toch helemaal niet? Je leeft er anders wel hard mee mee. Je heeft ook last van wat er gebeurd is. Molle! Die gaf toch niet zo Maarten? Maar we waren echt wel goede vrienden. Is dat je type, Davy? Maar helemaal niet. Oh. Zal wel. Allemaal getrekken. Als ik die trut vandaag zie. Ik, Nikki, er zijn meerdere trutjes op de wereld. Wilt je nog een stam? Kun je echt alleen maar aan mijn kruis denken? Och, ga nog wat wenen op je knietjes. Pas maar op. Ai, ai, ai. Is dat dit weekend of volgend weekend dat we naar Londen gaan? Je hebt zomaar al besloten dat je mee mocht, of wat? Sorry, wie gaat er anders mee? Nikki. Nee, komend weekend blijf ik sowieso thuis en dat daarna ook. Sma zit in Boston dan, dus... Fancy, fancy. Weekendje Boston. Weekendje? Madame gaat langer dan dat ze. Die vertrekt een dinsdag al. Oh la la. Zeg, wat nu als we die week gewoon een sleepover doen? Ja. Is goed, dan nodig ik het ook uit. Ja, dat is geert toch? Oké, super. Maar dat gaan we die week, hè. Ik heb repetitie voor ballet. Maar jij is een smeerlapje met zoveel valse hoop geven. Het moet echt gaan stoppen, echt. Maar zo onnozel. Lijkt je wel klein kinderen. Groot gelijk, maar... Dave had het toch wel een beetje verdiend. Zit je al weg? Ik moet nog leren voor aardrijkskunde. Ik ook, ik ondervraag je wel. Nee, ik moet echt door. Tot straks. Tot straks. Waar zijn uw boyfriend en sidekick? Op hun kamer, denk ik. Is die niet cool genoeg voor een stoere boy? Die komen ze even wel. Mag je dan samen mij wachten op hun blijde intrede? Het zou mijn eer zijn. Pintje? Pietje komt eraan. Je kan dat ook zelf nemen, hè. Dit. Is er iets? Ik zoek Adina. Die stam pas echt nergens voor nodig. Ach ja, iemand moet slechterik zijn, zeker. Dan zijn we met twee. Hoezo? Ik heb Maarten die dag gedoemd. Dus? Waarom heeft hij al die drugs genomen? Wie zegt zelfs dat hij gevallen is? Daar geloof ik niks van. Hé, hey, we zijn niet het eerste meisje dat haar lief doemt. Hij is gewoon stom geweest. Veel gezopen, te veel ketjes gepakt. En dan onnozel weer een ongelukkig gevallen, Kato. Super lullig en super random. Ja, het is het leven zeker. La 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 la. Helaas, moet wel nog wat privacy aan. Achter mij staat een zo goed als uitgestorven ras.
het zich wanhopig probeert te handhaven. Ja, en nu mogen we later aan onze kinderen gaan uitleggen wie dat die lelijke naap op dat filmpje. Die lelijke naap, dames en heren, dat is Vincent de Jager, wereldberoemd miljardair. Ja, dat klopt iedereen direct. Hela, hela. Jaloers, baby. Ik was al bijna vergeten hoe goed een cappuccino is. Ja, dat is echt al lang geleden, hè? Laatste keer was met Maarten. Cappuccino, drink dan ineens badschuim mee als je toch bezig bent. Zit je klaar voor aardrijkskunde? Gaan we gewoon om ter hart buizen? Wel ja, het is goed. Een hoofdprijs is een cappuccino. Hè? Deal. Hey, waar ben je mee bezig? Ask hier. Ik moet me tegenover u niet verantwoorden. Al genoeg kapot gemaakt, hè, man. Ik ga door. Kato wacht op mij. Ah, jongen. Fucking klootzak. Is dat gek, jongen? Déjà vu. Ik ben het gewoon. Het is niet gewoon. Ik dacht dat het wel vanzelf zou overgaan. Kerel stopt nooit. Wat was dat? Waar ben jij eigenlijk mee bezig? Ik heb het godverdomme nog opgenomen voor u. Ik heb het wel. Wat heeft Vincent u eigenlijk ooit misdaan? Ben je dat nu? Zeg echt zo naïef? Iedereen ziet het en niemand zegt het u. Wat? Vincent is blij dat Maarten er niet meer is. Heeft u altijd al van hem willen afpakken?